Dat doch blikken uit een inventarisatie van journalist Karin de Mik in opdracht van onderzoeksredactie Tabak. Benamen bij de ROC's vinden studenten het dreig om bij de squallen geen sigaret op te steken. Ik zou dat niet leuk vinden, want dan kunnen we nergens meer roken. Dus dan gaan we automatisch naar de wijken toe. Dus je verplaatst het probleem juist naar de wijken. En dan hebben wij weer overlast, want ik woon ook in die wijk. Dus ik weet hoe de buren erover denken. Dus dat zou vervelend zijn. Ik zou aan de scholen vragen om ruimtes daarvoor te gaan creëren binnen campus. Zodat het wel op een manier gecontroleerd kan worden en dat niet de omgeving ingaat. Het Friesland College zit in 2 spjalt. Matte je deze ronde dat de studenten smoken kunnen voortheljen of juist net? Dan kun je dus zeggen van stop er maar mee. Gij zult niet meer roken, maar dat is niet de stijl van het Friesland College. Ga je handhaven, dan moet je zorgen dat je een hele goede rookvoorziening hebt. Dan moet je dus zeggen van niet hier, maar daar kun je wel goed terecht. En daar zitten we dus met een heel praktisch probleem dat het waarschijnlijk in 2020 helemaal niet meer mag. Dus dat je hier een goede rookvoorziening neer kunt zetten. Maar die moet je in 2020 dan weer afbreken. Een voorbeeld van een smokevrije squallen vinden we op het Jervingen. Op de VMBO-locatie van het Noordwind College is een plak dat net rookt worden mij. Nou, dat vind ik wel terecht, want meesten die er net iets mathematisch willen hebben, die krijgen dan ik net, die komen dan ik net maar in aanmerking. Ik sta er nooit bij, ik zit altijd binnen, dus het maakt mij niet zoveel uit eigenlijk. Nee. Had je er geen les van als mensen hier roken zo? Nee, mijn ouders roken thuis ook, dus ik heb er geen last van. Nou, het is een begin. Het is niet alleen de school die dat moet uitstralen, maar de hele maatschappij die dat moet uitstralen. Als leerlingen nog heel gemakkelijk sigaretten kunnen kopen, of heel gemakkelijk van thuis uit sigaretten meekrijgen naar school, ja, dan zullen wij deze strijd nooit winnen. Dat zal echt wel van alle kanten zullen we elkaar moeten helpen daarin. En niet alleen de school.